Welkom bij de wedstrijd van de Wansveldse Boys E3 tegen de koploper DCS E3. En na deze wedstrijd volgt meteen de samenvatting van de wedstrijd van de meiden. Een mooi genomen corner van Luc, die er bijna ingekopt wordt. Dat is een mooi genomen corner van Sven, die er bijna ingekopt wordt. En dan zijn we alweer toe aan de tweede helft. De eerste helft heeft geen doelpunten opgeleverd, maar wel mooi voetbal. Yeah.
een mooie redding van onze keeper. En de technische staf, de coaches die met elkaar aan het overleggen zijn. En daarom de terechte 1-0 voor de Warnsveldse Boys. En dat scheelde niet veel. En dan wordt het helaas toch 1-1. En 1-1, dat is dan ook de einduitslag van deze wedstrijd. Waarin de Warnsveldse Boys tegen de koploper hebben gespeeld. Een mooie pot. En dan zijn we weer aanbeland bij de samenvatting van de Warnsveldse Boys D1M. Terwijl Lotte hier alweer de 1-0 maakt, werd deze wedstrijd begin van dit seizoen nog verloren met 4-0. Schieten! Oh, meteen!
een mooi opgezette aanval die uiteindelijk in een goal resulteert, gemaakt door Annelieke. Een mooie redding van de keepster. En de 3-0 door Lotte en onze scheidsrechter Kai Derksen. Annelieke! Joost! Kijk, Annelieke!
En dat is een mooie goal van Manon, de 4-0. Na een mooie voorzet van Maartje is dat dan de 5-0 door Daphne. En dat is dan ook meteen de eindstand van deze wedstrijd. Een knappe en mooie overwinning van de dames. Beter dan de vorige keer. Hebben ze de opdrachten goed uitgevoerd? Zeker. Met trainen met de corners ging het veel beter. Heel goed. Ik ben wel tevreden, man. Ja, dat is ook blij. Mag ik er wel weer afknippen? Gezien het resultaat van de vorige wedstrijd, zie je zeker. Ik ben heel tevreden. Ik vind dat we een topteam hebben, hè? Ja. We hebben aanvallen, verdedigend stond het goed. Aanvallend stond het goed. Die scheidsrechter was een beetje wat minder vandaag. Ja, die had zijn vorm niet. Ja, die had die eerste dag vandaag. Hij is leeg. Wat domme. Oh, lekker.